Sehr gut. So, wie du noch stark bei uns Zeugnissen haben, und zum den Arfen mit Lea holen, dann spazieren wir hier bloß in die Chantauharchen. Ich war Alfred Luten sich selbst feststellen, und dann war ich dann ein bisschen lernen, dann waren noch ein paar Frauen. Goed. Ik zie Alfred, dat is hier. Ik zie de broeder van Elsie. We zijn hier als grote familie. Meest alle door, niet alle. Onze mama en wie waren hier verder 6 jaar eenmaal. Ik weet niet eens van jullie dat denkt. Dan Chan, ik zie niet zeer goed in Chan, ik kan niet zeer veel. Einzelne jaar. We waren dan ook op een Bibelstunde. We freuen ons dat we zo'n grote groep hier vandaag zijn niet kennen. Onze mama wilde hier ook nog wat zeggen te jullie. Bij haar stem deed het nu niet zo goed. Maar zij wensen allemaal Hans Gott te zien voor jullie. En van ons persoonlijk, we zijn bevriend, 21 jaar. We hebben een familie, 3 jongens. Die zijn 10, 12 en 15. En een dochter, wat 18 is. En schaffen, dat we, ik schaf hauptsächlich bij Festgeschäft. We doen vers foto's, vers slachten en zo. Dat is in de sociëteit van een familie. Daar schaf ik. En in de gemeente schaf we als diaconelie. Sehr gut. Das ist auch verstehen. Ja, ik lees sehr verstehen. Sehr gut. So, dann weet je met de Alfred S. Der ist 21 Jahre befried, als in ik zijn 10, so du musst meest nog zo oud zijn als ik. No. Gut. 44 jaar. Muy bien. Dankeschön, Alfred. Jene Kolonie erleben wohl eine Erwartung, weil du ziemlich jung wirst. Wo met erlebst du dat die ouderen worden aan de kerk voeren en een geloofsleben ontvangen, wat du zo ganz anders zag als wat du bij kindheid aangeleerd had? Ja, ik ben dan 14 jaar oud, wens mama en papa den change maken naar een andere gemeente. Voor ons weer dat vreemd, ons weer door veel zaken niet. We kennen dat niet van euer. Dat door Jugendarbeid wordt gedaan, door kinderarbeid gedaan. En dat we hadden dan ook veel vrienden, wat we in Darper zo hadden, wat er dan zum Teil geweigert worden, die kunnen ons niet alle verstaan. Maar im Großen und Ganzen in einer Familie haben wir uns immer können verstehen, wenn wir nicht immer dieselbe Meinung wären, aber sehr. Sehr gut. So, du bist in Darmstadt groot geworden? Ik zie in Darmstadt gegaan, ik zie Darmstadt groot geworden, ja. En ik weer dan al groot uit de school, wens die kwam je weer. Ik deed al aanvangen te schaffen met Papa Top, die had de akarie, en ik weer doorbij. En wie gaan we zeer schön schaffen. Sehr gut. So, wenn du miterlebst, dass deine Eltern nie Truck fuhren und du kommst dann und da nie Dinge mit, wo du sagst, wo du vielleicht nicht eher Chance, Jugendarbeit und so weiter, wo warst du dort auf einmal an, dort das Glauben für die, was wir? Wo entschlossst du die, meine Mama und Papa glauben, als der einmal meine Ihnen formen und wo kommst du auf die rein? Nou, we hadden dan veel programma's. Die weer ganz anders is dat op de arbeid had ik ook compañeros wat niet für Jezus hielden, wat niet allemaal goede speziell zoals dat we, maar we hadden goede programma's waar we veel goede hielden. Werkelijkheid hadden we allemaal versucht, gescheiden jongens te zijn, waar we niet ganz handgekregen hadden, maar we waren, maar we hadden dan programma's en dat door zeiden die ons zeer klar dat wat haft niet groot gingen. Dat we in de zaak, wanneer we willen hier dat we dat moesten zelfs een entscheidung maken. Dat kregen we door met. Ik zie dan mij aan een huisje voor en heb het gepraat en je niet gescheit gewist, wat het zal. Maar ik wist ik dat goed, maar ik even me dat niet. Maar een avond, wo wir plus als Land, wir als Freunde, wir mehr Freunde taub.
En daar wordt dan spaziert van wat, hoe woest du zijn 5 minuten na die dood. En dat smijt me dan mal aan, dat gaf me den Schubs, dat ik Jezus aanlode deed in mijn hart. En dan zei dat mijn zende luid werden en dat hij zal mijn haar zijn. Sehr gut. So, Gott hat nicht groß hängen. Das ist ein So. interessanter Ausdruck. Zo hadden we dat geleerd en zo is dat. Goed. Dat is een zaak wat jeder persoonlijk maakt. Amen. Wenn du kurz an unserer Versammlung sein, was denkst du als Stress an dein Familienleben nu? Was dein Glauben uitleven an Familienleben? Wo sieht das aus? Nou, dat... Ten deel hij kunt van mijn ouders afchecken. Ja. Zij hadden dat aangezien, dat het wichtig was, dat we naar een gezelschap komen, wat een goede gezelschap was. Waar de Jugendstund was, waar de kinderarbeid was. En dat is voor ons ook zeer wichtig, wat de gezelschap van onze kinderen, dat die kennen hoe zijn, hoe goed het is. We weten dat het in de wereld is niet altijd goed, die zijn ook door, maar dat die ook die gelegenheid hebben en die steden hebben, hoe dat woord Gottes geleerd wordt, hoe die dat kunnen leren te verstaan. Sehr gut. So, die Gelegenheit hat gemerkt, Jesus handelt. Ik zei dat voor goed en ik zei dat voor wichtig, maar we weten dat ook dat Jezus kan anders mensen roepen, maar ik zei dat voor onze opgave als ouderen, dat we dat doen wanneer we Jezus gaan. Dat is precies onze opgave dan. Sehr gut. Dankeschön für Mattel. Wir freuen uns, dass du aufrichtig bist mit deinem Glauben und dass du ein Vorbild bist für mich und für die Arbeit, die ich kann. Dankeschön für hier mit uns sein. Dankeschön.